Nou, ik denk dat we het beter op mijn manier kunnen doen, tenzij jij een beter idee hebt. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom en heel leuk dat jullie weer naar deze nieuwe video van mij kijken. Ik leer jullie vandaag 8 conjunctiewoorden die heel frequent zijn in het Nederlands. En ik heb jullie al eerder 5 conjunctiewoorden geleerd die we gebruiken voor hoofdzinnen. En ook 8 conjunctiewoorden die worden gebruikt in bijzinnen en die iets voor een tijd aanduiden. En in deze video gaan wij kijken naar nog 8 belangrijke conjunctiewoorden, zodat we er in totaal 20 hebben. Sommige conjunctiewoorden hebben namelijk meer dan 1 functie. Dus als je deze video kijkt over de 5 voor hoofdzinnen en deze video over de 9 voor een tijdsaanduiding en dan nu voor deze 8 conjunctiewoorden, dan ken je er dus 20. Ja. En als je dan wilt, kun je in de online les oefenen met al deze 20 conjunctiewoorden. Ik ga jullie in deze video dus de 8 conjunctiewoorden leren. En dat doe ik met heel veel verschillende voorbeeldzinnen. En de 8 conjunctiewoorden die ik ga bespreken, kun je onderverdelen in 4 categorieën. Categorie 1 is die van oorzaak en gevolg. En de 3 conjunctiewoorden die wij gaan bekijken zijn omdat, doordat en zodat. De tweede categorie is die van de tegenstellingen. En daarin gaan we kijken naar terwijl en hoewel. De derde categorie is die van een voorwaarde. En dat zijn tenzij en als. En de laatste categorie, dat is de categorie van een vergelijking. En wij leren dus zoals vandaag. Nog één ding. Dit zijn conjunctiewoorden die dus een bijzin inleiden. En als je nog niet precies weet wat een bijzin is of wat de structuur is, dan kan ik je aanraden om eerst deze video te kijken en daarna terug te komen naar deze huidige video. Oké, we beginnen met de categorie van oorzaak en gevolg. Een van de bekendste voegwoorden is omdat. En ik heb omdat ook gebruikt in de video over de structuur van bijzinnen. Maar hij komt ook weer in deze lijst omdat het belangrijk is om alles bij elkaar te hebben. Je kunt omdat gebruiken voor een subjectieve motivatie voor iets of voor een meer objectieve oorzaak. Maar hij komt ook weer in deze lijst omdat het belangrijk is om alles bij elkaar te hebben. Een motivatie voor heel veel van jullie kan bijvoorbeeld zijn: jullie leren Nederlands omdat jullie graag met Nederlanders willen praten. Dus de motivatie om Nederlands te leren is bijvoorbeeld met mensen praten. Een andere zin kan zijn: omdat ik veel video's wil maken, moet ik heel hard werken. Nu 2 zinnen waarbij de bijzin met omdat eigenlijk meer een objectieve oorzaak is. Bijvoorbeeld, ik ben ziek, ik ben verkouden omdat ik gisteren op de tocht heb gezeten. Dus wind, overal koud. Ik ben verkouden of ik ben ziek omdat ik gisteren op de tocht heb gezeten. Dit is een objectieve oorzaak. Of bijvoorbeeld, omdat ik mijn haar met slechte shampoo heb gewassen, is het nu droog en lelijk. Dan doordat. En doordat lijkt op omdat, maar je kunt doordat alleen gebruiken voor objectieve oorzaken. Niet voor een subjectieve motivatie. Dus je kunt bijvoorbeeld niet zeggen:
Jullie leren Nederlands doordat jullie in Nederland willen wonen. Nee, want dat is subjectief. Maar de andere 2 zinnen kunnen wel. Dus, ik ben nu ziek doordat ik gisteren op de tocht heb gezeten. En doordat ik mijn haar met slechte shampoo heb gewassen, is het nu droog en lelijk. Nu, de derde is zodat. Met zodat zeg je iets over een resultaat of een doel. Dus eigenlijk is dat het tegenovergestelde van omdat en doordat. Dus bijvoorbeeld, jullie leren Nederlands zodat jullie hier met Nederlanders kunnen praten. Of ik werk hard zodat ik veel video's kan maken. Nu gaan we naar categorie 2 en dat is die van de tegenstelling. De eerste is hoewel, vergelijkbaar met although. Hoewel het zomer was, niet meer. Is het zomer nog? Ik heb deze les 1 maand geleden geschreven, het script. Maar toen was het, hoewel het zomer is, regent het elke dag en is het koud. En ik ga mee naar Lotte's verjaardag, hoewel ik haar eigenlijk helemaal niet aardig vind. Dus een tegenstelling. Ik ga mee, ja, hoewel ik haar niet aardig vind. Dan hebben we terwijl. En terwijl kun je gebruiken ook voor een tegenstelling. Maar we hebben in de andere les gezien dat het ook gebruikt kan worden voor een tijd. Dus een voorbeeld in mijn video was: ik maak deze les terwijl ik naar muziek luister. Dus 2 acties op hetzelfde moment. Ik schrijf de les en ik luister muziek. In dit geval vandaag laat ik jullie zien dat je terwijl soms ook kunt gebruiken voor een tegenstelling. Mijn broertje is aan het gamen terwijl hij eigenlijk zijn huiswerk moet maken. Dus geen 2 acties tegelijkertijd. Nee, hier is een contradictie, een tegenstelling. Dus hier kun je terwijl ook vertalen als although in het Engels. Dan categorie 3 en dat is de voorwaarde. De eerste is tenzij. Ik ga niet naar Lotte's verjaardag, want Lotte vind ik niet aardig, weet je nog, van de vorige zin. Dus ik ga niet naar Lotte's verjaardag, tenzij er mensen zijn die ik wel aardig vind. Of, nou, ik denk dat we het beter op mijn manier kunnen doen, tenzij jij een beter idee hebt. Je kunt als ook gebruiken voor een voorwaarde. We hebben al 2 andere functies gezien van als. Bijvoorbeeld als voor een tijd, zoals when. Bijvoorbeeld, ik als kind zei, als ik later groot ben, dus oud ben, wil ik stewardess worden. Dit is voor een tijd. De tweede was voor een hypothetische situatie. Een voorbeeld dat ik gaf was, als ik €1 miljoen win, maak ik alleen nog maar video's. En de derde, die we dus vandaag leren, is die van een voorwaarde. Als je het niet erg vindt, ga ik nu naar huis. Of de cursus gaat niet door als er niet genoeg studenten zijn. Laatste conjunctiewoord is zoals. En die gebruik je voor een vergelijking of een voorbeeld. Dus in deze les laat ik voorbeeldzinnen zien voor de conjunctiewoorden, zoals ik al in een andere video heb gedaan. En een vergelijking is zoals het klokje thuis niet klikt. Zoals het klokje thuis tikt, tikt het nergens. Dat betekent there's no place like home. Literally, the way the clock is ticking at home, it's not ticking anywhere else. Zoals ik zei, zijn dit heel frequente conjunctiewoorden. En met deze les en de andere 2 lessen bij elkaar hebben wij 20 conjunctiewoorden. Sommige met 2 betekenissen of meer. Maar met deze conjunctiewoorden kun je
nu super veel zinnen maken. En als je wilt dus ook oefenen om dat te doen in de online les. Ik wens jullie allemaal een super fijne dag. Ik zie jullie snel in een andere video en tot gauw. Doei!